Met een nassibal is heet. Dus pak hem nog niet beet. Met een nassibal is heet. Met een nassibal is heet. Marietje nam de bal ter hand en slaakte deze kreet. Au, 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 wat voel ik nou? Was die bal maar koud? Met een nassibal is heet. Ik denk wel dat ik weet dat ik geen nassibal meer eet.